Boekarest. We wachten op onze volgende bus. Elke keer als de deur opengaat, komt er koude binnen. De mensen kijken voor zich uit of sleuren met bagage. De mensen met de sterkere en grotere bagage zijn warmer aangekleed, aangepast op de koude. Voor mij zit er een gezin. De vrouw heeft zwart haar, een bruine huid, een veel te grote trui aan, een geruite rok, heel dikke voeten met gestreepte kousen en slippers met glitters waar haar voeten niet meer in geraken. Ze toont zwanger met een dikke ronde buik. De man heeft zwart haar en een donkere huid en een zwarte snor. De kinderen hebben kleren aan, maar geen jas. Ze hebben schoenen of sandalen aan. Ze staren naar mij. Ze spreken en slaan elkaar. De vrouw zucht vaak. Soms lacht ze wanneer een van de kinderen lacht. Ik schat de kinderen tussen 1 en 5 jaar. Een oudere vrouw met blond haar gaat een doosje crackers geven aan de moeder. Ze geeft deze aan de kinderen. Deze pakken stokjes van elkaar af. De kleinste raapt de overschot van de grond en eet deze op. Het doet me denken aan bingetjes die tegen elkaar vechten voor een tepel van de zeug. De vader zit een beetje verder. Soms zet hij een kind naast hem. Wanneer ze ruzie maken, pakt hij het meisje op en geeft haar een mep in haar gezicht. Ze blijft een tijdje met haar arm voor haar gezicht. Dit doet hij ook met de jongen wanneer hij het meisje slaat. De vader roept iets naar de man achter het bureau. Deze roept terug en maakt veel armbewegingen. De vader zucht en gaat terug zitten. Veerle gaat naar het gezin met fluostiften en papier. Ze strekt haar hand uit naar de moeder. De moeder knikt nee. Veerle lacht en knikt. De kinderen staan rond de vrouw. De vrouw lacht en knikt. Veerle laat elk kind een stift kiezen. De kinderen wachten 1 voor 1 op hun beurt en beginnen te kleuren. Ik denk dat de sfeer verandert, want ik hoor nu meer mensen spreken en minder kinderstemmen. Na een tijd merk ik op dat van veel mensen hun zithouding is veranderd. Ze hebben hun rug een kwartslag gedraaid. Ik heb het gevoel dat er minder spanning is. Veerle speelt met de kinderen. Mario kijkt naar mij en vraagt waar Veerle is. Ik wijs. Hij houdt zijn hand voor zijn mond en vertelt dat het zigeuners zijn. Hij vraagt waarom Veerle dat doet. Ik haal mijn schouders op en glimlach. Ik heb geen zin om met hem in discussie te gaan over het onderwerp. Mario kijkt terug naar de tv. Ik vraag me af wat er gebeurd is met het gezin. Of hun ouders ook arm waren, of ze op straat wonen, waar ze naartoe gaan. Ik vraag me af wat de andere mensen denken. Of ze misschien wel willen helpen, maar niet durven. Ik ben nerveus omdat ik een foto moet trekken. Ik heb schrik dat ze boos gaan reageren. Ik neem mijn camera en begin met tegenovergestelde muur te trekken. Als ik hun richting uitga, lachen ze en beginnen ze te poseren. De vader legt het haargoed van zijn zoon en ze gaan allemaal dicht bij elkaar zitten voor een familiekiekje. Ik steek mijn duim op en glimlach. Ze geeft het geld aan de baby. Ik denk, vanaf dat de kinderen kleurden, waren het ook gewoon kinderen die graag spelen. De buschauffeur roept dat de bus naar Constanta gaat vertrekken. Ik riek stank wanneer de vrouw dichterbij kwam. Ik roep Veerle, doe mijn rugzak op en zwaai naar de kinderen. Ze lachen terug.